Janne Wietske de Vries van de Partij van de Arbeid. Je zijn in jouw toespraak, we zijn een veerkrachtige PvdA. We zijn wel rekken, maar net verslaan. Ja. Toch kom je om een paar opmerkingen waarvan je zegt van nou, je bent wat teleurgesteld. Ja, wees, wij ben ik teleurgesteld. Om te beginnen bij de verkiezingsuitslag. Dat heb ik zijn, dat het dus Jip rekken, omdat mensen landelijk stemt hebben, net voor Friesland stemt. En dat is natuurlijk zwaar teleurstellend. En dan vervolgens was ik wel bestuurlijke verantwoordelijkheid nemen, als het kan. En daar ga je de onderhandelingen voor in. En dat dan zo snel een oren kar maken wordt, ja, dan komt je dat rauw op het dak. Ja, je tikt te snel, te vlug, zei je, want je zegt van het wapenteeren maar een informateur had. Ja. En toen we als Santig hier bestuurservaring van de PvdA samen oerboord. Hij had echt zo ervaren dat het te gauw weer. Ja, ik had het echt zo ervaren. Ik twapperteren voor 2 uur had ik zijn in Santig hier gearworking aan de kanscode. En wij winnen nog net eens aan de inhoud daar. En wij winnen een inhoudelijke partij. Wij willen het hebben over de koers van Friesland. Daar staan wij ook voor. En dat gesprek had net plakvoeren. Wij kwamen erin van toen achter dat de partijen om ons heen gingen. Dat we net met ons communiceerden. Er waren geen conclusies in het tweede gesprek lutsen. Van uw kant zijn er geen blokkades. Dat kreeg ik nog een keer zijn. En dan is dat natuurlijk heel onverwacht dat er zo'n move uithellen wordt. En dat is een zware teleurstelling. Ja, is er dan een misverstand geweest? Want de andere partijen, het CDA, zei het van ja, er waren wel degelijk zaken. De PvdA die woont net scoren. Die wordt het beleid van de ouderen of hier terug litten. En het aantal deputairen weer een discussiepunt. Hij zei dat dan oors interpreteert als Jim. Want Joost zegt, we binnen elke net die zo'n inhoud tak aan. Ja, dat heeft zij oors deelzet. Voor u, wie het zei, wij hebben een vakker uitsprutsen van 4 deputairen. Van Liekwicht in het college. En dat past even dus heel goed bij deze verkiezingsuitslag. Waarbij je hele lietse verschillen tussen partijen hast. Dus er is mooi een 4-partijen-coalitie voor me kennen. Maar elke partij 1 deputaire. Of een bredere 4-partijen-coalitie. Maar elke partij 1 deputaire en dan komt het op 5. Maar dat wie voor u een vakker van 4, zo hebben we dat ik zijn. Dus geen blokkades voor 2 CDA-deputairen. Maar je moet wel hetzelfde aantal deputairen hebben als het CDA. Maar hoorden we niet hem zeggen, ik ben af jou die waarom? Nee. Toen je hem ik eigenlijk matst, hè? Ja, maar dat wie het eerste gesprek. En het tweede gesprek hebben wij aangejongen dat we naar die fjouwer willen en naar Liekwicht in het college. Van dat tweede gesprek is geen verslag maken. Dus dat vies net waarom in een rapportage van de informateur. En dat vinden wij net zwaarvaardig. Dat kreeg ik aangejongen en daarom hecht ik er zo aan om dat tweede gesprek te nemen. Want dat hier in Iepen aan, we winnen net uit. We zijn op het eind van die dag dat we vliegen die thuis nog een keer maken om de tafel. Want als je het echt meent en je wil hem ook verder, dan doe je er je uiterste best voor. Dat gesprek had net plakvoen en wij vernamen doen dat er achter ons reg om oren coalities meet waard. Nou, dat is dus echt rauw op het dak van. Ja, merk eigenlijk op dat het CDA de echte wil net hier om hem terug te gaan? Ik oren partijen blijkbaar die gaan oren keuzes maken en dan is het op een bepaald moment zo. En dan ben ik realist, dan rint het zo. Er weer nog alternatieve mogelijkheden west, maar de kern leidt natuurlijk bij een verkiezingsuitslag die voor u heel teleurstellend weer. En dan is het risico dat het zo gaat. Nou, we gaan onjoen, wij willen praten over de inhoud en Liekwicht in het college. En dat kun je op hele verschillende manieren bereiken. Dat gesprek, daar ben we net op het dak aan. En dat is hartstikke spittig van Friesland. Ja, van Friesland is maar vooral voor de PvdA natuurlijk. Want die oorpartijen toch op hun manier vanzelf van Friesland. Ja, dat hoop ik wel. Wat zou ik afsluiten? Ik hoop je echt dat is voor jouw partijen echt de goede dingen van Friesland doen. Want daar gaat het us vanzelfs om. We hebben hartstikke mooie resultaten deelzet in een periode. En ik hoop je echt dat dat nou trotset wordt. En dat die beweging die we maken inzet dat die zo sterk is dat dat nou terugbloeit. En dat gun ik Friesland echt van harte. Maar hoe maakt het nou met de Partij van de Arbeid en hoe maakt het met jou? Want in die oppositiebankjes zo lang deputaire Westhaven, dat zit er net echt uit dat je denkt van nou, dat past. Ach, dat zullen we zien. Nee, alles went. Daar moeten we ook weer mee omgaan. Dus juist gewoon is oren realiteit in de steden. Daar moet elke ding zijn best voor doen om er weer op in te spelen. Dat zullen wij als Partij van de Arbeid ook doen. En we zullen heel hard werken om uw plannen van Friesland mooi te realiseren. Ook vanuit een oppositierol. Ja,
En jouzelf? Ja, dat is even zien. Ik maar nou eerst eens even landen. Er is zoveel gebeurd. We moeten het college goed uitbreiden. En we moeten zien hoe deze partijen eruit komen met z'n vieren. Dus er zijn nog wel wat hier op een. En dat zien we zien ook hoor. Ja, want partijen binnen vol vertrouwen natuurlijk die vieren. Zo zien we het net zo veel komen litten. Maar er ben je natuurlijk altijd nog toekeltje hebben. Ja. VVD aan de ene kant, SP aan de andere kant. Hou je stiekem toch nog een beetje rekening mee van ja, je weet het nooit. Misschien komen ze alsnog wel bij u uit. In de politiek wist het nooit. Dat hebben we verleden week gezien. En dat ze zeggen, maar ik gun deze vier partijen wel dat ze mogelijk aan een mooi akkoord komen. Maar er zitten hele ingewikkelde punten in. Zeker voor SP en VVD. Jouzelf, je zit het door de partij, maar ik hoor jezelf rekken, maar net verslaan. Nee, zeker. Maar zo steer ik je rek. En wat altijd oerbloot is dat wat in Friesland deelzet is. En daar ben ik gewoon hartstikke grutskop. En dat neemt net in uur weer oud. Dat gaat verder, dat is culturele haatsteed, maar dat ben ik. Het hele programma werkje van Friesland, de investeringen in werkgelegenheid. De watercampus die je steekt, de zuivelcampus. Maar ze zien wat er al hier in Friesland uit de wijsheid is. Nou, dat kan het meer stikken, dat stiert er en daar ben ik grutskop.